Nou, het voorlezen op mezelf is vanzelf al heel wichtig voor vooral ik jonge ben. Op een hele jonge leeftijd begint die taalontjouwing al. En hoe meer als het voorleest, hoe meer ze in aanraking komen met taal. Goedemorgen, zeg ik. Vind je dat ik wil zeggen? Goedemorgen. Ja, voorlezen is altijd belangrijk in wat voor taal als dat ik dorst. Ik denk dat het een jas is. Zal ik hem eens aanloeken? Ja. Zo. En nu ben ik klaar. Soms juist wel eens van, nou, we hoeven net meer voor te lezen. Maar dat is gewoon geweldig. Ik zeg het wel op mijn eigen beppers. Dus ik heb een van 8. Nou, als ik kom, dan zei er Beppe, we hebben nog even een Tomke verhaaltje voorlezen. Een cadeautje van mij? Hé, jakkes, zei Cornelia. Oeh, dat is net een mooi stintje. Kom je met eens. En hij heeft een huisje. Wat doet er maar dat huisje? Hij gaat daarin wonen. En snappen. Oh, hij zit vast. En het thema is dan Tomke en zijn vriendjes. En alle verhaaltjes die je erin staan en die ik op televisie komen, die gaan op een of andere manier over vriendschap.